En die sangkomas ko na may tuwig si representatief. Ik kan je motie raken kalo zoals Adam en Eve. Ze me gevraagd of ik of was het, raak ik weg zoals je lief. Ik is een moesje voor een hoer, hoe kan ik val voor het tief? Huh? Oh my god. Oh my god, die mannen kan niet gestopt worden. Die mannen. Je wil niet different lyrics om te zien, je blij. Diezelfde topic praten. Ja, ik raak al moe al, crashauto, een crashauto waren niet. Als je meer van no beef meer, als no beef no. Als no beef haas. Ze gaan eens toen niet haas. Elke zondag bij elke zaterdag bij begrafenis, vrijdag bij begrafenis. Ze gaan eens toen niet. Ze gaan buggen, je cheeks gaan klep voor het haas. Spread the legs open, haas. Ga niet eens toen niet no diddy. Haas. Er was no beef. 20 minutes later. Kijk je. No beef, ik het maar net, als maar net ja. No beef. Die mannen is sotsies. En mannen zei die sang komas kon naar om toe zo.